Nou, er zijn 6 mensen, 4 passagiers en de machinist en de chauffeur die hele lichte verwondingen hebben. Dus die zijn ook alweer verder gegaan. Uiteraard wordt er nog onderzoek gedaan met de chauffeur en de machinist over wat er nou precies is gebeurd. En de schade is dus vooral materieel, omdat beide voertuigen zijn beschadigd. En er wordt nu onderzocht hoe snel het treinverkeer weer kan worden hervat. Want ja, er ligt natuurlijk rommel en misschien wat met elektrische voorzieningen. Maar daar komen later mededelingen over. Wat ligt hier allemaal? Wat is het? Ja, een soort melkpoeder. Hè? Het is de grote melkfabriek en daar wordt ook melkpoeder verwerkt. Ja, dus dat is allemaal niet zo erg. Het gaat om nu even dat er gelukkig geen gewonden zijn en dat het weer snel kan worden opgeruimd. En natuurlijk moet er nog onderzoek gedaan worden, maar de vrachtwagen ligt op het spoor. Dus die stond helemaal wijd over het spoor stil. Nou ja, dit is eigenlijk een bedrijfsspoorovergang. Dus nou nog geen 50 meter verderop is er een gewone overgang voor het publiek. En daar rijden de auto's en de fietsers allemaal gewoon over heen en weer. Dus het is hier echt een bedrijfsterrein. Maar ik zie wel spoorbomen. Betekent dat dat de spoorbomen niet goed gewerkt hebben? Of? Ja, ik heb geen flauw idee. Dat moet natuurlijk allemaal onderzocht worden. En het is hier nog nooit gebeurd, dus er zal echt uit onderzoek moeten blijken hoe het nou precies zit.